Dit is Klaske. Hoe herken ik haar? Ze is een beetje smel gezicht, zeg maar. En een beetje verlegen. Dit is Lieke. Hoe herken ik Lieke? Dat is heel makkelijk. Hier op de zijkant. Kom eens Lieke. Op de zijkant heeft ze van die plukjes. Kom eens Lieke. Andere kant. Dit is even zien. Werk. Daar. Dat is Lieke. Hey. Oké, volgende twee. Dit is Lianne. Lianne is heel lief. Kom eens. En haar voorpluk, dus dit, is ietsje kwatter dan bij de oren. Verder kist ik nog zien dat de maan twee kanten op staan. Dus daar en daar. Dit is Jacobien. Jacobien is laatst ontsnapt uit zo'n box. Daarom is ze een beetje beschadigd. Jacobien had hier een wat smeller en hierboven wat breder. Mooi grut helder eeg. Heel verschillend van elkaar. Dan hebben we hier nog twee hiersten. Hendrik en Harm. Nou, hier hebben we Hildo. Hildo herkennen we terug. Nou, dus juist het haast net. Maar er zitten witte hier. Witte hiertjes. En heel soort stof. Maar dat is Hildo. En soms zit ze net zo blij. In de eerkes wat naar achter. Dat valt best mooi, hè? Hey. En dit is Lina. Lina, die heeft dit draaiding wat leger. Dus die zit onder de egen. En hier zit ze tussen de egen. Dus die zit eronder. En bij de meesten zit hij ertussen. Zo herken ik ze. En verder is ik nog naar de maan zien. Deze maan die stemt bijvoorbeeld bij beide kanten op. Deze maan ietsje oors. Dus dat zijn herkenningspunten. En verder is natuurlijk ik nooit hinder zien. Maar als ze samen de holle er terug in staan, kan ik het daarom herkennen. Hey, Barney. Kom eens. Barney. Oh, telefoon. Doei.